Ik begin maar gewoon door ergens. Ivo Roosbee. Ron Bormans. Ruud Gijzen. En Dan van Hout. Bart Bijlmakers. En Wiener Bijlmakers. En als er wat dit genoeg is, René Bijlmakers. En Tom Engels. En Joep Konjaerts. Maar ja, wat zou zo'n band nou eigenlijk zien? Zomaar vrouwelijk, niks. Dookwerij allemaal niet met. Dus daarom, Christy Holland. En Janneke Meesen. En Maartje Meesen. En Mr. Bobelo. Vuur die naast de naakbouw breekt. Schat als ze een ander liever dicht liet lopen, lier ze nooit wie ze maar staan op die eigen been. Met die prins op zijn witte hengst. Je houdt op elke vraag een antwoord en voor elke pingenpil. Nu bestellen, dure flesje, drinken, denken dat ze hier gaat zijn. Ja, doe 3 in de gouden ring. Het enige dat toen nog blinkt ging. Verkoop dat ding. Toen vang ze bleef. Zo schattig klein. Maar hij wordt goed. Het